Dankjewel, Haven. Ik hoop de kerk gelooft dat God bent almachtig. Oh, nee. Ik hoop de kerk gelooft dat God bent almachtig. De titel van deze les is Vuur in de Kerk. Vuur in de Kerk. Vuur. Het zichtbare effect van het verbrandingsproces en speciale soorten chemische reactie. Dat betekent dat vuur de visuele chemicaliën afgeeft die we niet kunnen zien. Je vraagt je af wat voor chemicaliën. Zuurstof, lucht en een brandstofbron. Wanneer de drie samenkomen, krijg je vuur. Wanneer de marrieds, singles en campus samenkomen, krijg je vuur. Er is drie eenheidsprincipes te vinden op alle gebieden van het leven. In christendom hebben wij de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Alles wat wij weten over het universum komt neer op drie dingen: tijd, ruimte en materie. En die splitten allemaal op in drie: tijd, verleden, heden en toekomst. Ruimte, lengte, wijdte en diepte. Materie, was, vloeibaar en gas. Dat is de drie. Leviticus 6. Leviticus 6. De titel is Vuur in de Kerk. Leviticus 6. Vanaf vers 1. De Heer zei tegen Mozes: geef Aaron en zijn zonen de volgende instructies. Dit zijn de voorschriften voor het brandoffer. Het brandoffer moet de hele nacht op het altaar blijven branden. Het vuur op het altaar mag niet doven. Bij het aanbreken van de ochtend moet de priester, gekleed in een linnen gewaad, met daaronder een linnen broek te zijn geslachtsdelen bedekt. De is van het brandoffer dat in het vuur verteert, is van het altaar nemen en naast het altaar leggen. Dan moet hij andere kleren aantrekken en is naar de huishoop buiten het kamp brengen. Het vuur op het altaar moet blijven branden, het nacht niet doven. Elke ochtend moet de priester hout op het vuur doen, er een nieuw brandoffer op leggen en het vet van het verdoven erop verbranden. Het vuur op het altaar moet steeds blijven branden, het mag niet doven. En de kerk zegt: heb je je ooit verbrand gevoeld door het leven? Beproeving naar beproeving. Ben je wel eens in een hete keuken geweest? Right? De zus zegt ja. Ik werkte vroeger in een keuken als afwasser voordat ik een evangelist werd. Sommigen van jullie denken dat ik gelijk de minister inging. Maar God zei, was eerst die vuile afwas voordat je mensen hun harten wast. Maar mijn punt is, een hete keuken is een van de meest oncomfortabele plekken om te zijn. Zo was het voor de priesters. Ze moesten het vuur altijd branden houden. Ze moesten altijd hout blijven toevoegen. Handen waren heet. Hun kleren roken naar barbecue en ze zwetten bakken vol. Wat betekent dit? Als jij
dicht bij God wilt zijn, zal je soms naar vuur ruiken. Dicht bij God zijn zal je laten zweten. Het kostte veel werk. Dit was het altaar. Een altaar is jouw plek van aanbidding. En wanneer het vuur uitgaat, raad wat je overhoudt als? Ik heb een vraag voor jou. Hoe ziet jouw altaar eruit? Staat hij in brand of heb jij alleen is? Weet hij hoe lang ze dit vuur aan hebben gehouden? 116 jaar lang. Dit laat ons zien dat onze aanbidding ononderbroken moet zijn. Wat onderbreekt jouw aanbidding? Wat onderbreekt jouw aanbidding? We heten het om onderbroken te worden. Wanneer je aanbiddingsliedjes aan het luisteren bent op YouTube en een advertentie onderbreekt je aanbidding. Of wanneer je in serie en het kijken bent op Netflix en dat telefoontje negeert omdat het je aanbidding onderbreekt. Wat onderbreekt je aanbidding naar God? Laten we kijken naar vers 1. Dit zegt: het brandoffer moet de hele nacht op het altaar blijven branden. Het vuur op het altaar mag niet doven. Er was een gebod die zei dat de offers op het altaar moesten blijven. Het was een bewuste keus. Wij bepalen of wij ons vuur branden houden of niet. Dit is interessant. Het Hebreeuwse woord voor altaar is Ariel. Dit is waar het vuur was, waar de offers neergelegd werden. Om bij het altaar te komen moest je een paar traptreden op. Dus als je God aanbidt, worden verheven. De reden dat je niet wordt verheven is jouw aanbidding. Je bent niet bereid om je aanbidding te verhogen. Waarom zou God jou verhogen? Je bent op de laagste level omdat je Gods naam niet verhoogt. Omdat je hem niet aanbidt. Raad eens wie Ariel heet in de Bijbel. Jesaja 21. Jesaja 21. Jesaja 29. Vers 1. Isaiah 1 in Engels. Jesaja 29. Vers 1. Wee, Ariel, Ariel, staat voor oud David zich legede, raag de jaren aaneen, vier de kringloop van feesten, maar ik zal Ariel in het nauw drijven. Droefenis en rouw zullen er heersen. Want ik maak van de stad een offerhart. Ariel betekent Israël, het volk van God. Dit is hetzelfde Hebreeuwse woord dat gebruikt wordt voor altaar. God zegt dat zijn volk altijd in vuur en vlam moet staan door hem te aanbidden en om te standen te zetten voor alle andere naties. Maar Jesaja zegt hier, wij. Wij was begrafenistel. De Israëlieten waren gestopt met te standen zijn aan aanbidding. Laat het niet zo zijn dat Gods volk vandaag
de dag stop met de standaard van aanbidding zetten. Mijn visie is dat mensen uit het hele land zullen reizen om de aanbidding van de discipelen in de Amsterdam Internationale Christelijke Kerk te willen zien, omdat ze in vuur en vlam staan. Hebben wij onze standaard van aanbidding laten vallen? Waar moeten wij onze aanbidding verhogen? Leviticus 6:3. Leviticus. Dit is heel stil. Leviticus 6:3. Het zegt: bij het aanbreken van de ochtend. You know, let me continue. Moet de priester gekleed in een linnen gewaad met daaronder een linnenbroek te zijn geslachtsdelen bedekt. Er is van het brandoffer dat in het vuur vertreedt, is van het altaar nemen en naast het altaar leggen. En nou, hierin aanbidding vereist de naaktheid. God zegt dat als je op dit altaar bent, je jezelf moet bedekken. Je moet puur zijn. We wonen in een stad waar seks en naaktheid normaal zijn. Het woord aanbidden, als wij worden als deze stad, zal onze aanbidding veranderen. You know, een verhaal voor jou. Janae en ik wonen in de Kerkstraat. En wanneer je de straat binnenloopt, is er een plek die church heet. En wij wisten niet wat het was. Dus zocht ik het op internet. Blijkt dat het een homoseksuele club is waar al je diepste verlangens worden vervuld. Alles wat je maar kan inbeelden, gebeurt daar. Ik zag de geschiedenis op en dit was de eerste hotel speciaal voor homoseksuele mensen in Amsterdam. Het heette eerst Uniek en later veranderde het in Church. En ik denk, Satan verspreidt de leugen en laat mensen denken dat hun ware verlangens niet vervuld kunnen worden in de echte kerk. Mensen gaan naar de kerk, maar wat voor kerk? Wat zo geweldig was in dit specifieke vuur was dat God het zelf aandeed en de priesters moesten alleen het had blijven toevoegen. De priesters vandaag zijn de discipelen. Dus de discipelen moeten het vuur branden houden in de kerk. Why are there no guys named William serving in the army? Because they hate the word fire at will. Fire at will. Fire at will. That was Timo's joke. I got a question for the church. What's your flashpoint? The flashpoint is the lowest temperature at which an ignition source is able to ignite fire. So you gotta know what's the lowest thing in life that can fire you up as a disciple of Jesus. And then once you figure out your flashpoint, you gotta figure out your flame point as well. Flame point is what sustains your fire. Because you can start a fire, but you gotta sustain the fire.
My flashpoint is my lovely wife, Janae. She lights my fire up, man. She lights it up. But she's not my flame point. She can't sustain my fire. Only God can sustain my fire. Deuteronomium 4, 20. Deuteronomium 4, vers 20. Dit zegt: want u bent door de Heer uitgekozen en uit de smeltoven van Egypte weggehaald om hem al zijn eigen volk toe te behoren zoals nu het geval is. Dit zegt dat je oude leven brandstond. En dat God je eruit heeft gehaald. En smeltoven gaat tot 1000 graden Celsius. Jouw oude leven was een hot mess. Hete troep. Vers 21 tot 24. Door uw schuld is de Heer kwaad op mij geworden. Hij is voor dat ik de Jordaan niet zou oversteken en het goede land niet binnen zou gaan, dat hij u als groen gebied zal geven. Ik moet hier sterven. Ik zal de Jordaan niet oversteken, maar u mag wel oversteken en het land in bezit nemen. Zorg er dan voor dat u het verbond dat de Heer uw God met u heeft gesloten niet vergeet door tegen zijn gebod en iets af te beelden en een gedande beeld te maken. Van de Heer, uw God, is een verterend vuur. Hij duldt geen andere goden naast zich. Er waren mensen die de Jordaan niet wilden oversteken. Ze wilden niet groeien en een nieuwe leven starten. Ik heb deze week geleerd dat het woord druk in het Grieks groeien betekent. Dus hoe meer groeit, hoe meer druk je zal ervaren. Sommige mensen wilden niet groeien door de roeping van God te accepteren en de Jordaan over te steken. Dit zegt dat God is een jaloerse God. God is goed. Dus zijn jaloerse is goed. Wat het betekent is dat hij niet voor je wilt vechten met een ander. Hij wil niet dat je flirt met andere goden. Hij wil dat niks anders je aandacht van hem wegsteelt. Onze jaloezie is zonde. Waarom praat hij met die zus? Waarom lachte hij om haar grap? Ze is niet een grappig. Dat is onze jaloezie. Eerste punt. Vuur in aanbidding. Vuur in aanbidding. Veel mensen vragen zich af hoe wij de glorie van God in de kerk kunnen hebben. Het is simpel. 2 Kronieken 5. Is the church with me today? 2 Kronieken 5. Vers 2.
Daarna leed koning Salomo de oudsten van Israël en de stamhoofden. Alleen die aan het hoofd van een familie stonden naar Jeruzalem komen om de ark van het verbond met de Heer over te brengen vanuit de Davidsbrug, de bergvesting op de Sion. Nederlands is niet mijn eerste taal, so het spijt me. Alle Israëlieten kwamen voor het feest in de 7e maand naar de koning. In de ark van het verbond symbool voor de aanwezigheid van God. Maar zijn aanwezigheid werd hier nog niet ervaren. Laten we kijken wanneer de glorie van God eindelijk kwam. Vers 4. Kijk. Vers 4 tot 14. Toen alle oudsten van Israël aanwezig waren, namen de Levieten de ark op. De ark, de ontmoetingsstand en de bijbehorend gewijden voor verwerpen werden gedragen door de Levitische priesters. Koning Salomo hield intussen met de Israëlieten die zich met hem rond de ark verzameld hadden in offerplechtigheid waarbij zoveel schapen, geiten en runderen werden geofferd dat hun aantal niet vast te stellen was. De priesters brachten de ark van het verbond met de Heer naar zijn nieuwe plaats in de achterste zaal van de tempel, het allerheiligste, en zetten hem neer onder de vleugels van de cherubs, zodat de gespreide vleugels van de cherubs zich beschermend over de ark en zijn draagbomen uitstrekten. Deze draagbomen strakken een stuk uit, en men kon de uiteinden ervan alleen zien wanneer men vlak voor de ark stond, dus vlak voor de toegang tot de achterzaal. Van verder weg waren ze niet te zien. De ark bevindt zich daar tot op de dag van vandaag. Hij bevat niets anders dan de 2 platen die Mozes op de Horeb heeft doorgegeven toen de Heer een verbond sloot met de Israëlieten tijdens hun uittocht uit Egypte. Op het moment dat de priesters uit het heiligdom naar buiten kwamen, alle priesters hadden zich zonder uitzondering geheiligd. Ook zij die volgens het rooster geen dienst hadden. En alle Levitische zangers, de tweede Asaf, Haman, Jedutun en hun zonen en broers, gekleed in fijn linnen, stonden met hun cymbalen, harpen en leren en de oostkant van het altaar klaar. En ook nog 120 priesters met trompeten. Op dat moment moesten de blazers en zangers samen muziek ten gehore brengen ter van de Heer, zodat het geluid van de trompeten, cymbalen en andere instrumenten opklonk, de zangers de lofzang aanhieven. De Heer is goed. Eeuwig duurt zijn trouw. Voel de tempel, het huis van de Heer, zich met één volk. De priesters konden hun dienst niet meer verrichten, want de majesteit van God vulde de hele tempel en de kerk zegt. Salomo ging over de top in zijn aanbidding voor God. Dit is vlak nadat de tempel was voltooid en pas officieel werd geopend, toen ze de ark van het verbond brachten.
Ze wilden geen dienst hebben zonder Gods aanwezigheid. Wat als wij de deuren van de kerk pas open doen als iedereen klaar is om God te bidden? Normaal gesproken verkennen de priesters met een streng schema. Maar op deze dag waren alle priesters en levieten tegelijk aan het werk voor God. Dus wanneer iedereen hier is volgens het schema kunnen bij Gods aanwezigheid ervaren. Toen iedereen uit alle ministeries God begonnen te aanbidden, toen voelde de glorie van God de tempel zondigen, dat zelf de dienst stopgezet moest worden. Echte aanbidding maakte een gewone ding. Ware aanbidding nam dienst van gewoon naar buiten gewoon. Het enige dat jouw aanbidding zou moeten stoppen, is Gods glorie. Stel je voor dat Gods glorie zou de kerk voelt, omdat iedereen besluit met hun hele hart te zingen. Wij moeten de koning aanbidden. Als wij wisten dat koning Willem-Alexander en koningin Maxima vandaag naar de kerk zouden komen, zouden wij uitstekend uitzien? Zouden wij op ons best zingen? Wij zouden blij zijn en wij zouden op tijd beginnen. Maar hoe zit het met koningin Jezus? Als ik denk aan vuur, denk ik aan de staatsbrand in 1452. 1452, de staatsbrand hier in Amsterdam, was uitgegroeid tot een stad van ongeveer 3000 inwoners. Omdat alle huizen van hout waren en vlak naast elkaar waren gebouwd, was er een constante dreiging van brand. In 1452 brak er een grote brand uit die 2/3 van de stad verwoestte. Als gevolg hiervan werd besloten dat huizen van steen moesten worden gebouwd. Zo kan je zeggen dat de vuren van het leven je in steen zullen veranderen en je sterk overtuigingen zullen geven. Er zijn 9 woorden voor aanbidding in het Hebreeuwse. 9. 9 verschillende manieren om Gods glorie te zien in de kerk. 1. Yada. Om met de handen te verheven, te tonen of te wijzen. Halal. Prijzen, vieren, opgeschepen en juichen. Toda. 3. Geef een offer van lof. 4. Shabak. Kalmeer. Schep op. Verkondig met luide stem. 4. Barak. Knielen. 6. Touwen. In de handen klappen. 7. Makal. Draaien, springen, dansen, ronddraaien. 8. Tehila. Om een nieuw lied te zingen. 9. Zamar. Een instrument bespelen. God heeft ons 9 verschillende manieren gegeven om hem te aanbidden. We hebben vorige aanbidding nodig. Vorige zang, omdat God een verterend vuur is. Tweede punt. Het vuur van de hel is een realiteit. Het vuur van de hel is een realiteit. Vuur maakt je wanhopig. Ik heb mensen de meeste wanhopige dingen zien doen wanneer er vuur is. Ik verhaal voor jou. When I was younger,
I used to walk past this building back in Johannesburg. So I grew up in Johannesburg, South Africa, for those who don't know. And I used to walk past this building every single day. But this one day in particular, I looked and there was a crowd at the bus stop, okay? I used to take the bus home. And I was wondering, okay, what's going on? There's a crowd going on over here. And as I looked to the side, there was a burning building. And this building was burning like crazy. And people are like, so now, as I'm looking at this building, there's a guy inside the building. He's on like the 5th floor or something. And he's trapped. He's like, okay, there's no way out besides outside the window. And everyone's like, jump, jump, jump. And you look at this guy, you're like, man, he could die if he jumps. But he has nowhere else to go because his building is on fire. And as he jumps, there's like a veranda, there's all kinds of stuff he can fall on and hurt himself and die. And now the fire is increasing, it's increasing. I'm like 6 years old, I'm looking at this, I'm like, oh my goodness, what's this guy gonna do? And guess what he does? He jumps. And as he jumps out, he like breaks his leg. There was like a bottle in his forehead. And he just limps out. He limps out. And I was like, wow. That's what fire can do. Dat is het effect van een brandend gebouw kan hebben. Het dwingt je op wanhopige beslissingen te maken. Misschien ben je niet uit het huis van middelmachtigheid, bitterheid of vruchteloosheid. Omdat je niet wanhopig genoeg bent. Misschien heb je wat vuur nodig in dat huis om er eindelijk uit te springen. Vraag. Wie gaat er eindelijk uit hun huis springen en in het water van de doop springen? Weet je zeker dat als je nu sterft, je naar de hemel gaat? Lucas 16. Lucas 16. Lucas 16, vanaf vers 19 tot 24. Dit was eens een rijke man die gewoon was zich te kleden in purperen gewaden en fijn linnen en die dagelijks uitbinding feest vierde. Een bedale, die Lazarus heette, lag voor de poort van zijn huis, overdekt met sferen. Hij hoopte zijn macht te vullen met waar er overschot van de tafel van de rijke man, maar er kwamen alleen handen aanlopen die zijn sferen likten. Op zekere dag stierf de bedale. En hij werd door de engelen weggedragen om aan Abrahams hart te rusten. Ook de rijke stierf en werd begraven. Toen hij in het dodenrijk, waar hij hevig geweld werd, zijn ogen opsloeg, zag hij in de verte Abraham met Lazarus aan zijn zijde. Hij riep, Vader Abraham, heb medelijden met mij en stuur Lazarus naar mij toe. Laat hem het topje van zijn vinger in water dompelen om mijn tong te verkoelen, want ik lijd pijn in deze vlammen. Mensen denken dat dit ging om een religieuze lieden. Sommigen droegen purperen gewaden en fijn linnen te tijd. Je kunt religieus zijn en nog steeds naar de hel gaan. Wij zien de rijke man.
en wat hij waardeert. En dan Lazarus. De rijke man krijgt geen naam, maar sommigen noemden hem Thijs, wat leidend was voor rijk. De rijke man wordt niet genoemd. Wat leert ons dat? Je rijkdom geeft geen naam bij God. Wij zien dat Lazarus dichtbij de rijke man op aarde was, maar na de dood ver weg was van de rijke man. Laat de man of vrouw van God niet dichtbij je zien op aarde, maar ver in het hiernamaals. Het zou triest zijn als de persoon die God in je leven heeft geplaatst en hij hem niet ziet in het hiernamaals. Is het niet geweldig dat ondanks het feit dat wij uit verschillende culturen komen, zo verschillende muziek eten, weer en anders uitzien, wij ons anders kleden, maar wij hebben allemaal één gemeenschappelijkheid, de dood. Wij kunnen over veel dingen verdeeld zijn, maar wij kunnen zeker en gezien zijn over de dood. Hij ziet, stuur Lazarus, hij stelt eisen. Verwende mensen op aarde zijn verwende mensen in de hel. Ze hechten meer waarde aan hun mening dan dat zij gelijk hebben met God. Laten we lezen vers 25. Maar Abraham zei: kind, bedenk wel dat jij je deel van het goede al tijdens je leven hebt ontvangen, terwijl Lazarus niet dan ongeluk heeft gekend. Nu vindt hij hier troost, maar lijdt jij pijn. Bovendien ligt er een wijde kloof tussen ons en jullie, zodat wie van hier naar jullie wil gaan dat niet kan. En ook niemand van jullie naar ons kan oversteken. Ik denk dat het pijnlijkste aan de hel is dat je kunt zien waar je had kunnen zijn. Dat maakt de pijn nog erger. Vers 27 tot 31. Toen zei de rijkman: dan smeek ik u, vader, dat u hem naar het huis van mijn vader stuurt. Want ik heb nog 5 broers. Hij kan hen dan verschuiven, zodat zij niet net als ik in dit oud van martelingen terugkomen. Abraham zei: zij hebben Mozes en de profeten. Laten ze naar hen luisteren. De rijke man zei: nee, vader Abraham, maar als iemand van de doden naar hen toe komt, zullen zij tot een keer komen. Maar Abraham zei: als ze niet naar Mozes en de profeten luisteren, zullen zij zich ook niet laten overtuigen als er iemand uit de dood opstaat. De rijke man ziet dat de Bijbel niet genoeg is. Ze hebben een wonder nodig. Wat begint de man waarderen in de hel? 1. Hij keek op. Dit is de eerste keer dat wordt vermeld dat hij opkeek. Zijn hele leven heeft hij op mensen neergekeken. De enige keer dat hij gewoon werd omhoog te kijken, was toen hij in de hel was. Hij keek nooit op toen hij op aarde was.
Ik hoop dat je niet wacht totdat je in de hel bent om te kijken naar God. 2. Hij verdeed het woord van God. Eindelijk gelooft hij dat het waar is. Hij wordt plotseling spiritueel. Hij verdeed de verlorenen. Wat was de grootste zonde van de rijke man? Hij had de macht om het leven van een andere man te veranderen. Maar koos ervoor dat niet te doen. Je hebt de macht om iemands leven te veranderen. Als je je op jezelf focust, kan je je eigen leven verlezen. 3. Hij verdeed Lazarus. Nu merkt hij Lazarus op. De persoon die God elke dag in zijn leven heeft geplaatst om zijn hart te veranderen. Elke dag had hij de kans om de Bijbel te bestuderen en in hart veranderen, te ondergaan door Lazarus. Maar pas toen hij in de hel was, erkende hij hem. Vraag. Wat vind je belangrijker dan de redding? De relatie die je niet wil opofferen, is niet meer voor de vol. De baan, je kind, wat het ook is. Het is verlies zijn waarde als je in de hel bent. Toen de man begon te waarderen wat God waardeert, was het te laat. Wat is er nodig om te waarderen wat God waardeert? Voor het een reis naar de hel? Wat zijn de 3 dingen die we nodig hebben in Gods kerk? 1. Een brandend verlangen naar God. Hij had opeens een brandend verlangen naar God. Vraag. Heb jij nog steeds een brandend verlangen naar God? 2. Hij stond in brand. You are either fired up now or you're going to be fired up later in hell. Drie, hij was een evangelist. He was evangelistic. Hij wilde persoonlijk vruchtbaar zijn terwijl hij in de hel was. Hij wilde dat mensen gedoopt werden. We zijn nog maar 2 maanden tot het einde van het jaar. Wij kunnen het. Wij moeten alleen de verlorenen waarderen. Tot slot. Wij hebben vuur nodig in de kerk. Wij hebben vuur nodig in de kerk. Vurige ziel. Vurige aanbidding. Vurige toewijding. Vurige delen van ons geloof. Vurige gasten. Onze aanbidding brengt Gods glorie in de kerk. Hel is echt. Wees doet urgent over de redding en laat te dopen. Wacht niet om naar de hel te gaan om spiritueel te worden. Laten wij deze groep laten groeien en persoonlijk vruchtbaar zijn. Vuur in de kerk. Aan God alle glorie. In mijn naam leren zitten houden aan mijn woorden, want ik kom echt goed.